Ja, ik ben Mart de Jong. Ik ben Jelmer Braaksma. Jantine van der West. Thijs de Jong. Marije Brouwer. Britta Kwant. Els Kouwegra. Matten Ogra. En wat ze al gemeen hebben is de finale van Sjong. En dan moet ik Marit even hebben. Marit, we best. Want de finale die komt er nou echt om. We hadden oor aan de week en een heel soort finalisten hier gewoon. En een aantal stellen we Joert nog even voor. Want morgen maakt ze aan de bak, hè? Ja, morgen is er 4. Ja, we hadden je mooi opbouwen kind, maar morgen maakt ze wat echt. Ja, precies, en dan valt het recht prijzen te verdelen. In Dokkum wordt het houden, hè? Ja, in Theater Sens, morgen jong je al wachten. Kaartverkeep kind nog via sjong.nl. Sjong.nl. Ja, of gewoon onder de kassa vanzelf. Maar goed, verkeer ken ik geen kweer. Best wel wat zenuwachtig, denkst of net? Nou, ja, ik heb P die wat lijst van een stem hebben. Dus ja, dat is net leuk vanzelf. Nou, ik zal even met hem praten. Sjong.nl voor kaarten van morgen de finale. Ik ga Bianca vragen, want we gaan een cd meenemen. Er zitten al wat live-opnames bij. Was gewoon nummer 1 draaien en dan vraag ik hem even wat zijn nummer dit is. Ik ben wel benieuwd. Wonderbunte vogels en rode en blauwe kleuren die gaan om mijn kop. Gele en groene vjeren van mijn jurken wacht je om de lucht in te gaan. Een wonderbunte vogel en ja, ik vleen. Ik zeg alles vleenen door de velden. Op zijn lichte lieker alles mooi. Krijg ik nog van het vlenen in de zinnen. Vogels die net vlenen, sterren om er zien kooi. Wat zoe het. Ja, misschien kost het al een beetje. Het is een nummer van Douwe Bob, dacht ik, of net? Ja. Ik moet je even voorstellen, had hij naam al even naam, Marten Algra. Wonderbunte vogel. Had hij zelf de tekst kreun of oerzet? Nee, de tekst is Fami's Kreun. Terug Simone van den Bergs. Dat is een vriendin van mijn mem. En ja, het Engelse versje vond ik heel mooi. Maar ik ben zelf net zo goed in tekstkroon. Nou ja, dat is een kunst op zich, maar de spelers en jongens prima. Morgen de finale, hè? Ja, Spanning. zeker. Spelers het vaak of meestal thuis of helemaal niet? Dus denk van dit wordt een avontuur, nou, ik zie wel. Nou, ik heb wel eens optreden, maar net heel volle doch ik het. Thuis vooral op gitaar een beetje spelen. Die klinkt prima, hè? Ja. En als het wint, maar als die weer omkomen, dan mag je echt aan de bak. Ja. Hij speelt les van zenuwen, is maar een redelijk nuchtere jongen. Nou, ik heb zeker wel les van zenuwen, maar probeer het een beetje onder te drukken. Bist je liefhebber van singer-songwriters, zoals bijvoorbeeld een Douwe Bob? Nou, ik zie net heel veel die programma's, maar dit vond ik wel een heel leuk versje, dus spat er wel uit. Succes, man. Dank u wel. Bianca, had je nog een nummer voor mij? Dan gaan we naar de volgende, hè? Komt ie aan. Is maar even ziekje. Ja. Du bist voort, ik weet best voort. Maar ik weet net wat ik viel. Du bist voort, ik weet best voort. Mijn tinken slacht overin. Want is mijn het altijd mist. Het is mijn het was mijn ei hartje list. En het jongt de veskes was wie te dremen. Veskes die thuis liepen dienen. En op een dag jong ik van die. De veskes hond als lief. Zoals de dierst van mij. Krijgt als Prachtig. Ze is een beetje meid is jong, hè? Ja, klopt. Hoe vaak had je dit al zong? Dat weet ik net. Echt een heel soort. Dat is ook zeggen, om te oefenen natuurlijk. Ja, ja. Favoriet versje van die? Nou, ik vond wel altijd een heel mooi versje. En een mooie betekenis. En nou ja, toen we wisten geen nummer meer. En toen zei mijn mem van, nou, ik heb er eentje op de radio jet. En toen zei ik van, oh ja, die is leuk. En nou ja, toen hebben we hem gezet. Ja, want die smaak ik wel. Jawel, Voor waar je dit nummer? van Chef Special. Ja, precies. Ja. En voor de mensen die denken, ik kan het net thuis brengen. Was toch helemaal professioneel zangeres weer of zo? Wat binnen de ambities? Ja, het lauws wel natuurlijk, maar het is nog wel lukken. Spanning, zenuwachtig een beetje van morgen? Ja, een beetje wel, ja. Ik kan me voorstellen, die trekt bij je, dat mag ik een beetje, hè? Daarom. We gaan naar het volgende nummer, want voor waar is deze? Ik ken jongen en ben jong nog. Ben je veilig bij us huid en men. Op televisie ben mijn leeftijd.
stem. Ik zong het vredeslied, dreun terug de hoop. Ik lo in verroring in alle je vrij. Het is een roep in een rondte, de govel terug als een drup in het water. Maar het is net genoeg, kom zo mooi maar goed, dan moet je wij meer loet. Ja, prachtig. Jacqueline de Govaert, die is dit als volgens mij de auteur bekend. Jeske Algra, en toen had mij van maken meidje meer loot. Beetje die te vragen, waar had je vregen voor die tekst of was het hetzelfde? Ik heb het vooral zelf in. Ja, toch knap? Ja. Wie dat dreig of net? Nou, voel wel mooi. Want hoe had hij hem vertaald? Dus toen hier ik er zelf nog wat moois van maken. Ja, dat jet ik zo. Hè? Van Heide kent volle beter eigenlijk, hè? Ja, ik heb zelf een dochter en die vindt dat ik altijd. Dus van der ik dat weet. Hoe lang jongst toe al? Nou, al best lang eigenlijk. Ja. En dan maar hopen dat het jong is, want dat zou die ook wel wat helpen natuurlijk. Hè? Ja, dat zou wel leuk wezen. Ja. Dat is nog een speciale voorbereiding nog? Of denk je gewoon, ik jong maar wel? Ja, ik zong wel. Ik soms zong ik even het festje en dan... ik oefen net speciaal iets of zo eigenlijk. Ja, een beetje ademhelling, want daar heb ik nooit moeite mee. Droomt je wel eens van de Heineken Music Hall, Ziggo Dome? Nog net. Wat koopt wel? Ja, vast hoor. Nou, en voor die zenuwen? Nou, het valt nou wel een beetje mooi, maar mooi met het denk ik wel. Lange dij, hè? Maar wacht je. Ja, inderdaad. Ik wens je een heel veel succes. Bianca, volgende nummer graag, want we hadden nog 2 in. Finalisten van Jong. Ik deze dag slacht zien sieren. De synergie op een keer de weerom. Het lucht van de maan krijgt kans en wordt nee. De erde bij Del en de sterren voorbij. Maar deze nacht slacht wurg en verredde om. Hast o mij vast mijn hand en kom weerom. Der heel vier in de loft. Je kunt zo zelf. Ik word zo gek als die zelf even om je. Staat u dat recht of net? Ja, zeker. En is er iets van, of het valt wat daar? Ja, het valt wat aan. Ja, nee, maar ik maak mezelf nooit weer om zien of weer. En dan krijg ik al die pieken van, laat maar zitten. Waarom dit nu in moet kozen? Het is van Ed Sheeran, hè? Ja, ik heb heel lang naar nummers zocht, maar ik zit natuurlijk ook met mijn gitaar, dus ik vond dit toch uiteindelijk wel het beste bij mezelf passen. Ingewikkeld natuurlijk, jongen en gitaar spelen, hè? Ja, zeker. Dat is heel volle concentratie. Ja. Plus is het dan nummer nou helemaal uit? Of zie ik het dan bijvoorbeeld een akkoordenschema op het internet op of zo? Nou, mijn gitaarleraar heeft me sinds mijn geholpen met de akkoorden. Dus Dat is les. ja, Heb ik nog zangles? nee, dat net. Nee. Nou, het klonk fantastisch, hè? Sandijs morgen, relax wat omhing je. En dan maar zien hoe het komt. Ja, net een volle druk motie. En we hoop je dat wist natuurlijk. Ja, zeker. Bist u een beetje ambitieus of net? Ja, zeker. Ja, was de verhoorvloer Ja, heel. als zangeres? Ja. Dan ben je helemaal bij de klimpje. Geweldig. Bent al je covers of had je bijvoorbeeld eigen noemers? Nee, ik ben net zo goed in eigen nummers schreeuwen. Leuke covers. Ja. Succes, man. Ja, dankjewel. Geef het naar het laatste nummer. Ik ben gelukkig door mij die, maar nu is het alweer voorbij. Ik ga mijn best doen, maar het hier geen zin. Nu is het oren, ik weet te min. Geen heel veel vragen, kreeg geen gehoor. Maar nu weet ik het, doe hast ze nooit. Ja, maar natuurlijk wijs ik aan deze editie die een band mij van jongen. Een deel of de hele band zit hier? Een deel. Ja, onze bassist die moest op school blijven. Want die, Ga je soms, hè? ja, die kreeg geen toestemming om hier naartoe te komen. Oh, foei, foei. King of Diamonds. Kings of Diamonds. Oké, sorry, dat ging al. Waar had hij nou maar betocht? Kwam het samen of had het ergens op baseerd? Ik ben een beetje druk in mijn holles, maar. En Weet ik alles van? ja,
op die een of andere manier kwam dit eruit. Er zit een heel verhaal achter. Vertel, kwaad. Ik wie een tekst aan het screwen, een begintje. En toen kwam er The King Will Be Crowned. En toen ging je terug op Napoleon. En als dan een spel kaarten hast, dan is Napoleon The Kings of Diamonds. Wat een leuk verhaal, joh. Ben je van jong bij elkaar komen? Ben je een squalband? Hoe maakt deze band zo zien? Nou ja, we zijn eigenlijk begonnen op Squallen, want we hebben een Squallenproject van Christoneel, wie dat? Welke squallen? Drachtse Lyceum in Drachten. En toen, ja, het ging wel heel leuk en we konden goed met elkaar. Dus toen ben we verder gegaan eigenlijk. En toen is tweede gitarist erbij kwam. Dus ja, hartstikke leuk. Oefen je met prodden? Ja, 1 keer in de week. Dus, Fanatiek. ja, en het liefst vaker in de week. Want ik vind het heel leuk. Dus, Ja. Nou, daar begint het mij. Leuk, hebben we een gezellige ploeg. Maar je nou natuurlijk leuke muziekmeidje. Wie dit een eigen nummer of een cover? een cover van I Want It All van Queen. Leuk man, Queen, een goede band trouwens. Ambities? Ja, natuurlijk. Je wil eens jong winnen. Ja, zeker. En dan? Ja, misschien later zelf een optreden, gaan optreden. Nou ja, als je hem winnen, ga je in ieder geval optreden hier te pakken. Dat is zeker weer. Je weet het maar nooit. Zo, en dan zullen we Bianca leren, die kun je misschien nog wel op een festival deel zetten. Nou, dat is helemaal mooi weg. Zal maar Ja. Eerst maar even. Ga je hem nou als band senior of denk je, nou, we zijn machinaal. Relaxed. Nou, ik ben het tamelijk relaxed om horen. Dat komt wel goed. Nooit tij aan, hè? Nooit tij aan. Dankjewel, Alleger, voor je komst. Solisten en bands trouwens. Morgen is de finale in Dokkum. Er zijn kaarten voor sjong.nl. Kist bijwijzen dus. En dan maakt het in ieder geval mij dat een protte talenten daar op het podium besteden. Wij gaan ze staan op naar het Nijs. Eind van het...